Ja, ik zelf heb ik in 2019 een keer een workshop gedaan. Daarvoor was ik heel wisselend ermee van. Dan ging ik een tijdje niet, dan een tijdje wel. En vaak ook alleen. En dat vond ik toch wel moeilijker om dan... ja, als het dan echt winter werd, dan haakte ik soms toch wel af. En dacht ik van, nou, het wordt me toch wel een beetje te koud. Ja, en toen dacht ik van, ik moet eigenlijk een groepje hebben. Want als je met elkaar bent en je spreekt af, dan nou ja, heb je ook voor jezelf een beetje een stok achter de deur. Dan kom je er ook niet meer onderuit. In totaal hebben we een groepje van nu 9 personen. Dus het is iedere keer, ja, we hebben een appgroepje en het is iedere keer maar net wie er mee kan. En soms zijn we in één keer met de hele groep en meestal zijn we met z'n vieren, maar eentje was vandaag een beetje cameraschuw. Hoe is het wetter? Ja, lekker. Niks mis mee. En je herinnert direct best wel hoe het sjoeg in het team. Ja, ja, dat is, daar hebben we geen tijd om na te denken. En waarom doe je hem dit? Ja, ja, ik vind het heel lekker. Het schijnt toch heel goed te zijn. Eventueel om je weerstand te verbeteren. Er is natuurlijk ook het een en ander onderzoek dat sommige mensen met ziektes die dan gaan zwemmen, dat ze bijna geen medicijnen meer nodig hebben. Maar goed, voor mij, ik ben het ooit gewoon voor de lol gaan doen, omdat ik met Renske meeging en ik ben gebleven. Maar... Deze dagen, Sandra en Renske kwamen uit het Wetterwaai en ik draaide hier op Snuit met mijn vriendin. En ze kwamen uit het Wetterwaai, alweer de gewoonste zaak van de wereld. Ik denk, hè? Ik ben gek. Maar ik zal ook even net een keer mooi doen. Ja, dat kan zeker. Dus wij zijn gelijk bij hun aanhaakt. En gelijk de eerste teaser die erop volgde, ben we heengegaan. En ja, het was echt alleen nog maar weerstand. Want eigenlijk was het helemaal net. En het was hartstikke koud toen wij instapten. Het was om en nabij het vriespunt. Het is gewoon een super fijne soort van resetknop in de ochtend. Je bent gelijk wakker en je staat gelijk aan. Het maakt je heel energiek. Ik zeg wel eens, ik heb het gevoel dat de werkdagen die ik heb nadat ik heb gezwommen gewoon fijner zijn dan als ik dat niet doe. Wat het maar niet doet, is precies wat Renske beschreeuwt. Het is echt een resetting en het is puur kracht die het veelst. En daar heeft de hele dag profijt van. Ik vond het in het begin een heel stomme houding dit, maar dit is gewoon super lekker. Op de een of andere manier heb je een soort van zo'n beweging waardoor ja, je ademhaling echt weer heel lekker op gang komt en je krijgt het super warm. Dus, Nou, ik denk vooral diep respect voor je. Ja, het was echt niet zo heel koud vandaag. Het viel reuze mee. Dit was echt alweer een stuk beter. Ja, heerlijk. Nou, we zijn gewoon weer wakker nu. Kunnen we lekker aan het werk.